Het fraaie dorp Roon heeft een aantal karakteristieke plekken. Die historie, een zekere grandeur en chique stijl uitstralen. Het gebied van en rond het kasteel van Roon geniet grote bekendheid. Ook andere delen van het dorp zijn beeldbepalend en sfeervol. Roon kent echter ook een schaduwkant. Zo is het dorpscentrum door de jaren heen gegroeid tot een onsamenhangend en versleten winkelgebied. Het huidige centrum is rommelig, verouderd en niet comfortabel. Ik vind het winkelcentrum van Roon eigenlijk een beetje verouderd. Ik vind het niet echt modern en aantrekkelijk om te gaan winkelen. Daarnaast maak ik ook vaak mee dat op het moment dat ik wil gaan winkelen hier toch een aantal rondjes eerst moet rijden om mijn auto kwijt te kunnen. Ook 's avonds vind ik het niet heel erg gezellig en geeft me ook niet echt het gevoel van veiligheid op het moment dat ik naar de Chinees moet of eventjes moet gaan pinnen. Als je mij eerlijk vraagt, ga ik eigenlijk liever in Portugal of Hoogvliet of Barendrecht winkelen. Dus wat mij betreft moet het winkelcentrum van Roon echt veranderen. Om deze problemen aan te pakken, is er gewerkt aan het vinden van een oplossing. Het centrumplan Roon. Dit plan is afgestemd op de behoeften van bewoners, bezoekers en plaatselijke ondernemers van Roon en heeft drie belangrijke taakstellingen. Allereerst moet er een tweepolenstructuur gecreëerd worden. Dit houdt in dat er twee moderne supermarkten moeten komen die als trekkers van winkelend publiek elk aan weerszijden van het centrum worden gevestigd. Vervolgens moet er een goede oplossing worden bedacht voor de parkeerproblemen en de verkeersafwikkeling in en rond het centrum. Ten derde moeten er woonmogelijkheden gecreëerd worden boven de winkels. Dit voorziet in de behoefte van inwoners om graag in de buurt van winkels te wonen en het vergroot bovendien de sociale controle in de buurt. Door twee moderne supermarkten aan weerszijden van het dorpscentrum te vestigen, ontstaat er een aantrekkelijk, te belopen winkelgebied met een diversiteit aan winkels, bedoeld voor de lokale behoeften. Het ruime aanbod aan winkels en publieksgerichte functies blijft op peil. Tegelijkertijd biedt het nieuwe dorpshart extra, ruimere huisvesting aan de huidige winkeliers. Bij het aanbieden van publieksgerichte of dienstverlenende functies kan gedacht worden aan servicepunten van banken, makelaarskantoor of bijvoorbeeld medische voorzieningen, zoals huisartsen, tandartsen of een praktijk voor fysiotherapie. Er moet een goede oplossing worden bedacht voor de parkeerproblemen en de verkeersafwikkeling in en rond het centrum van Roon. Hierbij moet extra worden gelet op de bevoorrading van de winkels. Het centrumplan kent daarom een overzichtelijke wegenstructuur met een logische parkeerroute, waaraan voldoende parkeerplaatsen liggen voor het winkelende publiek. De parkeerroute is afgescheiden van de aangrenzende woonbuurten, zodat deze zo min mogelijk hinder hebben van verkeer richting het winkelcentrum. Bewoners van de nieuwe woningen en medewerkers van de winkels en voorzieningen parkeren hun auto in ondergrondse parkeergarages. Zo blijven de parkeerplaatsen voor de winkels bestemd voor het winkelende publiek. Daarnaast is het bevoorradingsverkeer, met name in de vorm van grote vrachtwagens, zo georganiseerd dat het winkelgebied niet doorkruist hoeft te worden. De nieuwe straatjes die op de dorpsdijk uitkomen, zullen vele verrassende doorkijkjes bieden, zoals het hoort in oude dorpskernen. De dorpsdijk zelf wordt de centrale plek van het dorp, met ruimte voor een pleintje waar auto's niet zomaar kunnen komen. In het nieuwe dorpshart gaat ook gewoond worden. Met het toevoegen van zo'n 150 woningen voor verschillende doelgroepen wordt het centrum van Roon ook buiten de winkeltijden levendig. Er zullen veel meer voordeuren op de straatjes in het dorpshart uitkomen. En er is ruimte voor een restaurant, cafetaria en een horecavoorziening met een gezellig terras aan het pleintje op de dorpsdijk. Naast levendigheid vergroot dit de sociale controle op ongewenst gedrag in de buurt. Met het centrumplan ligt er een mooie en unieke kans om de inwoners van Roon een zo compleet en aantrekkelijk mogelijk pakket van winkels en andere publieksgerichte voorzieningen te bieden.
Deze zijn opgenomen in een vriendelijk en compact centrum waar ook ruimte zal zijn voor woningen. De bouwblokken en bouwhoogtes sluiten aan op de omgeving en zijn passend voor een dorpscentrum. Alles heeft een menselijke maat gekregen. De opbouw van een gebied, de structuur, is belangrijk. Maar minstens zo belangrijk is hoe de inrichting van de openbare ruimte eruit zal gaan zien en hoe het aanzien van de gebouwen wordt. Natuurlijk moeten voor bijna alle gebouwen in het plan de ontwerpen nog worden gemaakt. Toch zijn er wel wat eerste ideeën over de beoogde kwaliteit en uitstraling. Duurzame kwaliteit, allure en dorpse sfeer zijn sleutelwoorden bij deze gedachte. Referentiebeelden van andere gemeenten geven een indruk van de ideeën die er leven. Centrumplan. Ik heb in ieder geval gezien dat er twee nieuwe supermarkten zijn, hele leuke nieuwe winkels, mooie woningen en ook voldoende ruimte om te parkeren. En ook 's avonds ziet er een stuk leuker en gezelliger uit, dus voor mij redenen genoeg om in ieder geval nog wat vaker hier terug te komen. Nee, het ziet er allemaal echt goed uit. Het ziet er nieuw en modern uit, maar het heeft toch gewoon een dorpse karakter. Met het centrumplan ontstaat er een levendig en veelzijdig dorpshart in Roon. Compact, compleet, comfortabel en chic.